Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In dit jaar, waarin we gelukkig weer een beetje vastelovend mogen vieren, blikken we in Venray van toen terug in de tijd. We nemen jullie de komende 4 dagen met naar het jaar 1990. De hoofdrol tijdens deze vastelovend was weggeleid voor de helaas veel te vroeg overleden prins Gerard Reinders. In dat jaar de 45ste prins van de Pielhaas. Kijk met naar een aantal fantastisch mooie beelden. Carnaval 1990, met alle rechten en plichten aan dit hoge ambt verbonden. Den tot zijn adjudantenkoers. Adjudant 1, Joep Vullings. En adjudant 2, Loek Nelissen. Den op de 17e van de eerste maand in 1951 geboren en getogen Veneratie Jong Gerard Reinders, regerend onder de naam Gerard de Nurste. Daar zullen wij 1990 mee ingaan. Onder de regierperiode van prins Gerard de Nurste met zijn adjudanten Joep en Loek. Het kan niet meer kapot. Het woord is aan prins Gerard de Nurste.
Pielhazen en Pielhazinnen. Het is toch mooi, hoor. Wie zien er klaar voor? Jullie ook? Vooruit, dan maken we er samen een beestige mooie vastenavond van. En dat doen we onder het motto: Pielhazen, geen gezeur, geef to leven meer kleur. Als eerste begroeten wij de klutenkrappers uit de Vredepiel met prins Peter II en vorst Vincent. De Meersense zagenwetters met prins Lambert II en vorst Tij. De Lundse knulletjes met prins Gerrit V en vorst Bet. Het Dartelenveulen met prins Jan II en vorst Jan. De Kastelse Skansenklippers met prins Jos ten Urse en vorst Hai. De Oostrumse kerklingels met prins Mat II en vorst Bert. De Oelderse spurrimakken zien nog niet binnen, die komen wellicht dadelijk. De IJsselsteinse pielreuzen met prins Frans II en vorst Lei. De Hazenkeutels met prins Rens ten Urse en vorst Marcel. Ten slotte de Pielhaas zelf, voorafgegaan door de jeugdgarde en de hele raad van 11. Verder Ozenaar Geert en vorst Piet. En ook prins Gerard met zijn adjudanten Joep en Loek. Pielhazen en Pielhazinnen. Het is weer zo laat. De pracht en de praal van de Venraadse carnaval heeft zich weer verzameld om die 3 dagen van een gekke boel van start te scheten. Op deze jubileumbijeenkomst, want we doen dat vandaag voor de 11e keer in deze zaal. En dus hebben we weer te vieren. En daarom heet ik u allemaal uit naam van het gemeentebestuur hartelijk welkom in deze openbare vergadering, in deze openbare ruimte. Als je begrijpt wat ik bedoel. Op de eerste plaats natuurlijk hartelijk welkom aan zijn hoogheid prins Gerard I, die ik straks na het gevregel mag installeren. Met zijn adjudanten en heel zijn pielhazengevolg onder aanvoering van prins Piet. En een hartelijk welkom aan de kleine prins. Nee, ik moet zeggen de jeugdprins, want anders geeft dat maar verwarring. Jeugdprins Rens I. Maar het is vooral plezierig tot prins Gerard zich even van zijn sloopwerkzaamheden heeft kunnen vrijmaken om oogheid te zien. Anders hadden we dadelijk schoen voor aap gestaan. En uit waardering zou ik hem daar nog Geren even extra trakteren, voordat Geren allemaal gaat krijgen. Je weet natuurlijk dat de prins in zijn jongjaren, ik geloof als vakantiewerk, regelmatig als melkventer heeft gewerkt. Je gaat naar worden aan die periodes dat de litertjes zo klein waren en de melk zo blauw. Maar ik zou nu Geren vanaf de tap een van zijn opvolgers willen vragen of heer de prins nu alvast een consumptie wilde aanbieden. Als het goed is, komt hij nu.
Pielhazen en Pielezinnen van Rooij. Vastenavond, vrienden. Zeg, moet eens luisteren wat er net gebeurd is. En Luns Knalleke zet tegen een Kastelse schaansenknuppel, kun je geen zwiegen. Dan vertel ik ook dat een IJsselsteinse pielreus bij de klutertrappers in de Vredepiel, toen de spurriemukken van Oelderen nog niet binnen waren, gezien het dat de dartelend veulen binnen een Oostomse karklingel stond de chance met een meersels zagenwet rinneke. Toen hij wakker weer in het land van de pielhazen, zei hij, ik ben volgens mij toch een hetsbuul. Wim, welkom. Ik zou Herman willen vragen voor een zaagmelodie, zodat het college aan het werk kan. College aan het werk. Niet klagen, maar zagen. Op en neer, hè? Actie. Tja, ja, kom maar, kom maar. Wat vinden jullie van zo'n poster? Kijk hier aan het college, wat zien ze eruit? Ontspan nou maar lekker, het feest is zo uit. Ja, met vastenavond. Hier zeggen dat huis, hier op de installatie. Vullen we ons thuis. Dit is mooi promotie, wie ziet het nou niet? Dit kan vastenavond, wat zien wij toch blij? Ja, met vastenavond. In ons eigen raadhuis, onder de installatie, vullen we ons thuis. Prins Gerard I, die gaat dus 3 dagen de Pielhazenpiel regeren. En geloof me dat dat vlekkeloos verloopt. Zo nu nu en dan even met een lepje terpentine of gatinner of zo. En dan snoets met een lik verf van de winterschilder, maar het gaat vlekkeloos. Maar als het gaat over de prins wilt zeggen, dan moet ze natuurlijk wel wat van hem weten. En dus onmiddellijk na de proclamatie begon ze met hem begin te vragen, weet iemand gaat lelijks over de prins? En het eerste wat ik te horen kreeg, ja, het is een echte Van Ruitse jong. En toen dacht ik, laat maar zitten. Maar toch, als ze me een cadeau moest geven, dan komt ze niet wie met dat gegeven. Ik heb nog geprobeerd hem zelf uit te huren, voor het achtergrondinformatie. Toen begon zich heel voorzichtig met hem te vragen, wat deed die ma voordat ze getrouwd was? En toen zei hij, voordat ze getrouwd was, had hij geen ma. Ja, zo komt ze wel verhelden. Maar ik heb natuurlijk intussen wel in de gaten dat de prins een kleurrijke figuur is. Maar omdat het hem al de ganse dag rood en groen en geel voor de ogen schimmert, gewoon voor het niet over verf hebben. Heb ik laten, dat je dat trouwens zelf het beste. Maar hij wil wel mijn kleur, ruiker van alle daken. Dus het moest wel een bond cadeau worden. Maar wat met te doen? Wat deed die mensen nog niet als weten? Tennissen schijnt het, maar daar heb ik niks aan. En er is lid van de Kiliwa Hawaiians, of de Nirwana's, of de Kiwana's of zo gaat. Dat schijnt daar Ake laten zien. En met die wetenschap is kind zo hoogstens denken over een sloophamer, maar die heeft ze niet in kleuren. En volgens de soucieus opgehemelde carnavalskrant liet er zich periodiek trimmen door Ad van Beek. En mijn hond vond dat altijd vervelend. En ik wist trouwens niet dat Ad van Beek van beroep gewisseld is. Maar een van zijn echte hobby's schijnt toch zingen te zien. Bij Ars Musica nog wel, en dus niet eens altijd vals. En wandelen.
En die combinatie heeft me eigenlijk een beetje geïnspireerd. Want ik heb gedoken voor Esser Ars Musica, het wandelleed, de paden op, de laden in, gaat leren zingen. Bij besluit van het doorluchtige college van de Raad van 11 van de Venroodse Vasteloversvereniging De Pielhaas is op zaterdag 20 januari 1990 benoemd tot opperheer over alle Pielhazen met inbegrip van de Oostromse Karkelingers, de Oelderse Spurrimukken, de Kazelse Schaanse Knuppels, het Dartele Veulen, de Hetze Hetsbulen, de Lunse Knullekes, de IJsselsteinse Pielreuzen, de Meerselse Zagenwetters, de Vrede Pielse Klutentrappers en de Roodse Hazenkeutels. Als opvolger van hun doorluchtige dwaasheden kon de Nurste tot en met chef de Nurste, Prins Carnaval 1990, met alle rechten en plichten van dit hoge ambt verbonden, den tot zijn adjudantenkoers, Loek Nelissen en Joep Vullings. Dan op de 17e van de Nurste in 1951 geboren en getogen Venroodse jong, Gerardus Antonius Maria Reinders, regerende onder de naam van Prins Gerard de Nurste. Waarvan akte. Prinselijke hoogheid, het goed moment is nu daar dat ik u kan belasten met de zorg voor het Pielhazenriek voor de komende 3 dagen. Om ervoor te zorgen dat Gans Venray een enorme, fijne en goede carnaval mag beleven. Onder uw zorg en onder uw aanvoering moet ik zeggen. Want met dat enthousiasme van deze prins staat binnen een paar uur Gans Venray op de kop. Ik wens u alle succes en verschrikkelijk veel plezier. En als ik nu de ketting aangereikt krijg, dan hang ik u die met vol vertrouwen en met een wens van heel veel plezier en goed succes. Zo, dat waren lessen wat ik moest doen. Ik dan nu mijn amsketen af en ik leg mijn vuur op de tafel, maar dat dan ik pas toe. Ik verkleed me dus tot opperpielhaas 3 dagen gewoon als carnaval. Nou, carnaval is gek, is gaat u verdreven natuurlijk, maar toch in de carnaval mee te doen en me de zaken van de gemeente niet druk over maken. Dat hij de prins heeft er mij beloofd. Maandagmorgen om 9 uur heeft er spreekuur op mijn kamer op het gemeentehuis. Kunt je alle schuld aan de gemeente komen afbetalen. Kijk, het eerste wat ik nu als opperpielhaas wil doen is mevrouw Reinders een bloemke aanbieden voor het feit dat ze nu 3 dagen met een Nederland zit van een maand hebben die alleen maar op show is. Maar je moet denken, een paar dagen het huis is ook niet altijd een ramp. Je weet het, hè, zoals het schoentje thuis wringt het nergens. Dus het is misschien zo nog niet zo gek, een paar dagen rust. Ik kom met u.
moet wat meer kleur aan komen. Daar moet wat meer kleur aan gebracht worden. En niet alleen vandaag, maar voor het ganse jaar. Dat bedoel ik nou in het begin met sminken en verkleden. Maar als je ze gezamenlijk ziet, is het toch een eenheid. Een eenheid zoals jij die ook ziet in de regenboog. De regenboog dat ontstaat bij de zon en het water. Oftewel bij een lach en een traan. Zo kan het ook met vastenavond vergaan. Als je overal naartoe gaat met een blij gezicht en een gulle lach, dan weet ik zeker dat je geniet iedere dag. Geniet van alle kleuren die je in je hebt zitten. Maar gaat niet op de kleur van een andere vitten. Niet alleen met vastenavond, maar ook in het gewone leven kunt je dan de prachtigste dingen beleven. Daarom peelhazen geen gezeur, geef o leven meer kleur. Vastenavond samen. Prins Gerard de Nurste heeft nog een paar prinsenmedailles weg te geven. En dat mogen wij met z'n allen metblijven. Als eerste zal hij die uitreiken aan onze opperpielhaas. Ja, die heb ik. Doe maar de volgorde, doe maar wat ik opnoem. Ja. Ja? Als tweede aan zijn beide adjudanten Joep en Loek. Dan zal prins Gerard hier zich naar onder begeven om een aantal mensen een prinsenmedaille te geven. Dat zal in eerste instantie zien aan zijn eigen vrouw Nelly. Verder aan zijn eigen vader en moeder, de heer en mevrouw Reinders. Mag ik in de tussentijd vragen of dat de kinderen van prins Gerard hier naar voren willen komen? De kinderen Marieke, Gertjan, Pieter en Annelie. Ja. Het zijn er 4. Ja. Klender kan niet, zeggen ze dan. De volgende, als is schoonouders, de heer en mevrouw van de Sterren. Gij ziet het heske, kom nou eens hier. Gij ziet het heske. Dan aan de dames van de beide adjudanten, aan Ted en Wietje. Als kind een oortje kiet, kreeg ik zo'n spiet. Mijn lief klein huis. Wil mevrouw Nelissen misschien hier naar voren komen? Oma Flinsenberg. Het is vast in oven. Het hazen, nou zit er weer op. Jij en ik gaan het nou vieren. Heel Venrooy staat dan op de kop. Mevrouw Nelissen. En als ik door onder de maan sta. En mag ik dan nou vragen of dat Wim Bongers naar voren zou willen komen? En zie de henske. Kom
nou is hier. Geen zin dit hefje uit al. De laatste prinsenmedaille van deze middag zal uitgereikt worden aan Wim Bongers. In de oor gekeken, krieg ik zijn spiel. Mijn lief klein huisje, Bloemke. waar waren al dat dit. Bloemke moet je nou hebben. Als je zou kunt vergeten, Ook het Prins Gerard dan en kun Bloemke je erbij. de wereld Voor de ook aan. mevrouw de Vesch hier op de eerste rij. Mijn hart heb verloren, door onder de sterren aan ook geen ziende huisje. Geen ziet het huisje, het allermooiste dier. Prins Gerard zou nog heel graag zijn vader de prinsenmedaille willen geven. Het vertelt mij van het land, van een volk en zijn trant. En dan denk ik altijd stil voor mij heen. Aan een klein lepje grond, waar mijn wiegske en stond. Aan mijn dorp had ik bovenal min. Rooi mijn dorp in de beeld. Ik houd van om met hart en met ziel. In Oosterhooi zie ik thuis, in de Pierstad mijn huis. Wil en rooi zijn voor mij nummer 1. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.